Herstel moeke van de veen ook zien. Is ze soms verhuisd misschien? Hey, hey. Hey, hey. Ik heb een aangetekend stuk voor haar. Misschien is ook de koffie klaar. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. 25 jaar breng ik de post hier door de straat. Altijd op tijd, nooit te laat. Moeke van de Veen staat al vroeg op het trottoir te wachten op haar post in een heel pikant pijnwaar. Herstel Moeke van de Veen ook zien. Is ze soms verhuisd misschien? Hey, hey. Hey, hey. Ik heb een aangetekend stuk voor haar. Misschien is ook de koffie klaar. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Overal vriendelijke mezen en af en toe een zeur. Post wat best al laat vandaag, haar soms malheur. Maar op nummertje 17 bij Moeke van de Veen. Altijd goeiedag, daar kan ik toch graag heen. Herstel Moeke van de Veen ook zien. Is ze soms verhuisd misschien? Hey, hey. Hey, hey. Ik heb een aangetekend stuk voor haar. Misschien is ook de koffie klaar. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Laatst vroeg ze mij of ik koffie wil of een lekker bakje thee. Ik had wel nog, ik zei geen nee. Ze had hukkenietjes al los in het hok, ze was zeker niet te min. Van het een kwam het ander, maar ik moest de wiek weer in. Herstel Moeke van de Veen ook zien. Is ze soms verhuisd misschien? Hey, hey. Hey, hey. Ik heb een aangetekend stuk voor haar. Misschien is ook de koffie klaar. Hey, hey.